Ja, dan ben ik beide ploegen voor het daagswerk compleet. Bij een doelpunt wordt de straf van die ploeg opheven. Maar het leed is al geschied, gelukkig. Ja, en het... Wie jij dit seizoen wel eens een tour van de Flyers om gebruik te maken van die man meer situatie. Maar dit weer een hele vlugge. En het is vanzelfs in die beste 5 serie lekker om op voorsprong te komen. Dus winnen, dan hoor je dat thuisvoordeel wat ze zelf verdienen had toch als nummer 1 te eindigen in de reguliere Benelux competitie. Correct voor Herentals. Even het geheugen opfrissen. In de Benelux competitie eindigen de Flyers op basis van de laatste wedstrijden correct. 12 punten voor Herentals. Beide duels zien de Belgen waren won in overtime. Zowel in België als in Friesland. En dat jouwt wel aan hoe dicht het niveau Bielema. Ja, dan moet je in elk geval deze wedstrijd wel winnen, want Alex het thuisvoordeel alweer kwijt. En 3 overwinningen binnen nodig om die titel te pakken. Dus een heel soort speling is er net. De roep om een langere finale wordt grutter. Eigenlijk alle ploegen zeggen van mij er nou een best of 7 van. Minimaal 4 duels. Dan is de kans dat echt de sterkste ploeg de winnaar wordt volle grutter. Daar krijgt zo in de kwartfinale en de hele finale zelfs maar een best of 3 wie. Nou, dan gaat wakker de win. Daar even een botsing in de goal. Speler van Herentals die het Samar oerkeeper Sjoerd Hitsinga Hennegliert. Beetje ongelukkig. Valt al even daar. Ik wil absoluut net bewust dingen wezen. Maar de zaak maakt al weer even oerijn. Komt een heel lijn in het aanvalsvak. Kan die puck nog een keer voor de goal komen? Nou, het liep het er net echt op. En dus laat de concentratie er weer even komen. De taak van Herentals. De meest scorende ploeg van de Benelux. Ja, en dan kun je geen 3 en 3 permitteren. Wordt oplost voorlopig. Ja, vrij nije titel is het nog in de ijshockeyverband, de Benelux. Dit is nog maar de 4e keer dat hij verspillen wordt. 2016 weer Herentals de allereerste winnaar van de Benelux. Verslegen toen, jawel, de Flyers. Hier later pakte de Flyers zelf de Benelux. In Den Haag. En bij de Benelux staan er al voor de 4e keer in. Maar wisten hem onnodig dus nog maar 1 keer te winnen. Iets dikke 2,5 minuten gaan in de eerste periode met die 1-0 voorsprong voor de Flyers. Merkwaardig seizoen voor in elk geval de Flyers. Want als je op oneindige kennen in de Benelux, in de reguliere competitie, dan zei dat eigenlijk wel dat je ook weer de betere ploegen van
Nederland en België jaren, maar zowel in de beker als om de landstitel nemen ze er al in de hele finale uit. De enige prijsje was ze volhelm. En dan weer uniek. Dat weer de Ron Bertelingsschaal, de Supercup. Ja, dat wordt toch een beetje zoen als een treersprijsje, een bittermallenschaal nemen ze het zelf. Dus de enige echte prijs die er nog is, dat is deze titel. En dit is natuurlijk echt eigenlijk de heetst helbare titel. Herentals toch het beter dit seizoen, won de Belgische beker. Waard ik kampioen van België. En eindigen dus op een creërs tweede plak in de competitie van de Benelux. Wiels nou Ronald Burm, de doelpuntenmakker van de Flyers, 2 minuten krijgt. En de rest van deze periode dus Herentals een speler extra wat dienst had. Nieuwsgierige situatie. Op 1837 krijgt de nummer 16 van de Unix Flyers, Ronald Burm, tweede penalty, lane the game. Wat kennen de Belgen mij een man meer zien dit Heerenveen? Laatste minuut, eerste periode. Intussen is de laatste minuut ingang. Zit Wurm nog een minuut op de strafbank. En daar toch de gevaarlijk van de goal, jongens, maar net binnen de bjel. En die wordt mist en dat binnen kostbare seconden. Snelle shift, snelle wissel, verse kracht nog een is. Bezaak met een stevige check. En daar voorlopig even de interceptie van Limnel. Sjoerd Nixinga had hem net klem. Daar is het zien tellen. De hand van de scheidsrechter gaat omheen. Er wordt haast een straf uitgedeeld. En die straf gaat naar Herentals. En dat betekent dat Herentals straks echt een man minder op het ijs had. En dat, ja, daar de stik achteruit in het gezicht. Dat betekent dat we na 1 periode een stand op het boord hebben van 1-0 in het voordeel van de Flyers. Dat beide teams straks bij een man minder beginnen op het ijs. Voor de Flyers nog 38 tel, voor Herentals 2 volle minuten. En wij gaan er even uit voor de dwaalpauze en ben voor een kwartiertje weer weer. Op het ijs zijn gaan we weer een puck gooien. We wachten met het ijs helemaal leeg is. Kan ik alvast vertellen dat de supportsvereniging aanstaande zondag een busreis organiseert naar de uitwedstrijd, de tweede wedstrijd in Herentals. Meestal van die wedstrijd is zondag om 8 uur. Wil ik mee met die bus en trek zo uit mogelijk voor middag. Geef je ook bij de supportsvereniging bij de busreiskamer. Dus wil je mee met de bus, alle informatie over die busreis is te krijgen bij de busreiskamer.
de derde prijs naar put 35. En de prijzen zijn af te halen bij de merchandisekamer. Zoals gezegd, de uitwedstrijd op zondag aanstaande 8 uur de feest op de wedstrijd met de supportsvereniging organiseert de busreis. Wil je mee met de bus? Loop dan even langs de merchandisekamer. Daar kunnen ze je alle informatie geven over de trektijden en de kosten van die reis. Geef je op bij de merchandisekamer of ga naar de informatie op unitflyers.nl.
komt waarom bij de eerste finale duel van de Benen League tussen de Flyers en Herentals. Tussenstand na in periode is 1-0 in voordeel van de Flyers. Terug die powerplay goal van Ronald Wurm. Lietse voorsprong op nota. Ja, het is absoluut. Dan gaan ze eerst duel in de boezem. Vier is nog lang net. Dit zijn twee ploegen die ongelukkig om een paar wegen binnen. Maar ik zeg dat de eerste periode nog wel een licht voordeel die is voor de Veersters, zonder dat er nog een heel soort hele drukke kans in kwamen. Wij gaan de tweede periode in. Met 2 man op de strafbank. Ronald Wurm, de doelpuntenmaker, die mag nog 28 tel nu zitten van de eerste periode. Hier is Johanay, de keeper van de Flyers, Sjoerd Itzinga. De minst gemasseerde keeper van de Beneliga. Maar ook die Herentals is nog een strafduel op het einde van die periode. Dat die in de laatste seconde dus niet mocht, die zit ook nog 2 minuten op de strafbank. En die man, dat is de nummer 94, dat is net samen in, dat is Kyle Brothers, een van de topscorers van Herentals. Net ongunstig dus. En dus spelen we net met 15-4 op het is, maar met 4-4. Bolsa doorzichtelijk. Vaak levert het echt heel mooi hockey op. De drukke vraag is vanzelfs hoe de ploegen bij de thee op het ijs komen. Waar pakt de drieën het gauwsper op? Trevor Hunt, de woeste verdediger van de Flyers. DJ Clear. Bij de face-off in het neutrale vak. En puckbezit voor de Flyers. Redding, Sjoerd Itzinga, netjes in zijn band. En nog 6 seconden had de Flyers hem al minder dan bij Ronald Wurm de strafbank verlitten. En krijgen dus weer een powerplay voor de Flyers. En dat dienen ze in de eerste periode heel strak. Want die powerplay die weer dan maar correct het eindzet, of hij hingen er al in. Dus Wawit valt er nog wat te helden. Voorlopig hadden de Flyers eerst haar eigen goal maar even skinsie aan de houden. Demelin. En de Flyers nu weer met 4 veldspelers zien die fjouwer van Herentals. Nog 1 minuut zien. Een mandje meer. Knappe poging van Marco Posma. Puck bloed in het onvalsvak. Net meer. Teambeest waar de Belgen. Ja, en die zullen er op brand wezen om hier een resultaat te halen. Posma op een hele eind. Powerplay, nee, nog net, maar nog steeds puckbezit. Ronald Wurm. Ronald Wurm. Ziekert, de vrije speler. Scott wordt blokt. Nijland. Posma. Nog 15 tellen, een powerplay. Scott Posma wordt orkest. Ken nog altijd. Wurm. Demeline. Gevaarlijk. Scott. En de klok tikt op. En Herentals is echt weer compleet. Ja, toch weer meer dan 2000 man publiek. Het is een warme Mighty's hier op Tialf. In de hal die Imperialin nog verbindend terrein hier.
Dat we dat net vergeten. Daar nou dus weer volop strijden wordt om de enige titel die nog te verdienen is, die van de Benelux. Limnel. Trainercoach Mike Mason. Together met Jacco Landman. Zien man. Emotie en adrenaline, dat is wat we verwachten. Maar zijn er voorafgaande om dit duel. Als de Flyers nog wat meidje wil van het seizoen, dan moet hier een prijs hellen worden. Geen beker dit hier. Geen landstitel. Sterker nog, net eens finales. Maar wel deze finale. En op nota kerend als keeper Kevin van Loveren de puck vrij eenvoudig uit zien goal houden. Sigma. Stevig duel onder de boarding. Daar hoort de puck. Stag Herentals wat nou eruit komen kan. 4 afstandsschot. Preston Super, assistent captain van Herentals. Ja, en Herentals is heel nog toch wat ondernemen maar voor zelfs. Steen achter. Eerste duel. Geert om 3 keer winst. Flyers hier in het slot van de competitie. Toen 2 goede wedstrijden in hun beide keren in overtime won. En daarmee pakten zij de nummer 1 positie in de reguliere competitie. En dus hier het kiesvoordeel op 10,5. Maar dat is alleen nog wat burg, want hier ik dus winnen. En Herentals weet dat hier misschien wel wat te helden is. Alle keer close games in de hele finale in zijn 3 duels nodig om geleen te schakelen. Taaie duels. Moest met nog de wieken spelen en dat zo wollen in het stadion werkje kennen van de Flyers. Wat maar 2 duels nodig hier in die hele finale. Zijn leuk. Misschien nog. Bezak kan correct net bij die puck komen. Puck nog altijd in het onvalsvak. De druk wordt stadig opgebouwd tussen de voet en terug. Oh, slipperke. Even weer waarom uit het vak en op een uitbeziekje.
Puck met al dit jedder in het vak wijzen als de spelers. Als we het eraf fluiten. Ja, en de goalie wordt wel zacht, maar net voel. Opnieuw. Misschien een beetje roemte nou. Op snelheid erin. Todd Ratchford. PK matchwinner. Tien Herentals. En daar gaat de haan omheen van scheidsrechter Martin de Wilde. En dan komt er een straf aan voor de Flyers. Ja. Onreglementair oorstoppen. Toch Niels van der Vossen. Ja, misschien ook een beetje ongelukkig. Maar ja, goed. Beide keren is het fout. Powerplay voor Herentals. Op het uitstuk 6 minuten 45 krijgt nummer 14 van de US Flyers, Niels van der Vossen, 2 minuten op die bezetting. Nou, teambeest van de Flyers. Maar daar is Herentals alweer. Wat kennen de Belgen hier in Friesland maar helemaal meer? De druk op Hitsinga groeit. Slapshot. Ja, en daar is de goal. Daar is het doelpunt van Herentals. Echt vrij snel al binnen een minuut in de powerplay. En hij komt op nummer van diezelfde nummer 94, denk ik, Kyle Brothers. Dat hij het laatste tikje houdt. Ja. Een van de topscorers van Herentals. En de wedstrijd lijkt weer volgens lijn hier. Op het uitstuk 7 minuten 39 komt HSC Herentals op gelijke hoogte. Assist nummer 9 Peter Bartlek, goalscorer nummer 95 Kyle Brothers. De goal is Flyers weer compleet. En dan kunnen de Flyers dus opnieuw beginnen. En is dit Adam Bezak die dan, prachtig paasje voor die goal langs, maar die kan net intikken worden. Nog altijd puckbezit. Puck verlies nou, Trevor Hunt. En Herentals. Even Uchien. Gevaarlijke momenten. Inge omschakelen. Sigma achter de goal. Schermt de puck op. Nijland. En even de Ruud.
Lastig schot. En dan gaat die puck maar krijgt Jonken prachtig uit de draai. Van Postma, Marco Postma. Dat is ook een keusje van hem. Dat ken ik goed. Ja, scheidsrechter Debbie Hengst voor de wedstrijd even in Cincy zet al 24 keer. Maakt het zo verdienstelijk voor de ijshockeysport van een heel groot tal hier was scheidsrechter. De enige vrouwelijke scheidsrechter die ik de meesten ken op het hoogste niveau. De opbouw van achteruit. Puck blijft in het aanvalsvak. Nog steeds. Maar komt net om bij de juiste mensen en dan kan Herentals uitbreken. Even een fase bij beide ploegen wordt ons ziekje binnen. Grote pukverlies beide kanten. De wedstrijd die kan wel weer een doelpuntje broeken. Brent Jansen, breed. Rod Bradford achter de goal. Hij dus de man die het in overtime 2 keer heel wichtig weer voor de Flyers. Beide keren in Herentals. Dat leveren hun het eerste plak op in de competitie en dus nou het tussenvoordeel. Tot nota hebben we nog net een soort van een jongen. Maar als het weer keurig bewaard voor het laatste eindje vind ik het best. Beza. Aardig schot van langs. Maar het levert toch Herentals puckbezit op. En Itzinga attent. Ja, het wordt hier in de zaal echt wat stiller. Meestal vregen er op welke kant is het beste goed draaien zul. Jeffrey van Iersel, de coach, de Nederlandse coach van de Belgische ploeg. Had zijn team geweldig op een rit dit seizoen. Pakte de Belgische beker al. Was landskampioen van België en nu dus echt finalist van de Benelux. Scott wordt blokt. Bloed hing in. En deze club kan toch oppikt worden. Toch Herentals. Maar daar is Tony Demelinne. Druk op de goal van Heerenveen. En misschien dan via Nijland. Mark Nijland 2 keer
gevaarlijk, maar het schot wordt krijgen. Brent Jansen. Pipo Limnel. De boring. En waar kan dan die puck onder controle krijgen? Nee. Interceptie van Herentals. Maar ik niet door het net lang. De wedstrijd die zak het even een beetje voort. Beide ploegen net echt heel gevaarlijk. Maar dat kan heel hun verhoren in de snelste teamsport ter wereld. En dus wat nou de Flyers erop denken. Bezak. We zien het dek van afstand. Geen controle nog bij de keeper al eerst. Hij had hem net klem. Marco Postma dan zelf. Kan hij het verschil maken? De routinier aan de kant van de Flyers. 34 jaar. Hij wil nog zo graag een keer die grote prijs in handen hebben. Die beker van de Benelux. Baalt van dit seizoen. 2 keer uitschakelen in de hele finale. Zocht het zuiver een beetje als prijs om je nog te winnen. Nou is dat natuurlijk wat te quattro de bocht, maar dat is wel degelijk een haardprijs. De Benelux. Maar ik kan me zijn gevoel voorstellen dat ze in de competitie zijn letten. Dat ze weer de besten van Nederland en België jaren. En dat je de finales bij. En geen uitschakeling in hele finales. Deze finales zien ze dan al. Maar het zal beter matten als ze de punten in eigen huis houden willen. Waar kan het verschil maken? Waar zit het gotje? Hier de Limnel liet dan die puck niet van een stick zitten. Het is ziekje omdat Lietse gotje wat er misschien vrijkomt. Wacht je nog eens een keer een hutskort of een rebound. Limnel, Hoekstra. Nou, Bezak. Ja, pikt op. Nee. Even uit het vak. Zat tikt het klokje mooi terug en hebben we alweer meer dan 20 minuten spelen in de tweede periode. Nee, beide ploegen een liedje voorzichtig, willen net achterkomen. Maar misschien is het belangrijker om graag voorkomen te wollen. Trevor Hunt. Postma tussen 4 man. Ja, dat is zelfs voor Postma in te vallen. Niks van de hand, zei de scheidsrechter. De eerste 2 minuten in van de tweede periode met Brent Jansen.
Demeline, captain. Nee, het vuur liep het even wat uit de wedstrijd. Vroegen had misschien wel in de gaten dat het toch beslist wordt in die slotfase. Tweede periode. En spar je de krachten. Van onderling krachtsverschil is in deze fase geen sprake meer. Geen fouten meer, meidje. Laatste hele minuut. En daar kan Herentals haast nog gevaarlijk worden. Die puck. Langer dan het fluiten wordt, tikken de klok erop. En dan kunnen we dus concluderen dat na 2 perioden spelen dus tussengestaan op 1-1 kwam is. Eerste periode goal Ronald Wurm in de powerplay. Tweede periode echt een powerplay goal. Deze keer opname van de nummer 94 van Herentals. Topscorer Kyle Brothers. Dat betekent dat het Barremat in de derde en laatste periode 20 minuten exacte speeltijd. Als het dan nog gelijk is, overtime is het dan nog gelijk. Penalty shots, want een winnaar, mat en zilver komen. De strijd leidt vol slijn hier neer op die half. En wij gaan er even uit voor de duelpauze en Silvio straks over een kwartiertje graag voor de finale. En de derde wedstrijd in deze finale is woensdagavond 27 maart. Face-off om 8 uur hier in Tial. Dus zet die ook nog in je agenda. Woensdag 27 maart. Face-off 8 uur. De derde wedstrijd hier in Tial.
En daar komen de spelers het iets weer op voor de tweede en laatste periode. De Flyers zitten dus op 1-1 tegen Herentals. En hebben dus minimaal nog 1 goal nodig om deze wedstrijd voor de streek te loeken. Het eerste duel in deze beste van 5 serie. Het tweede duel zit gepland voor Snijder de Jong in Herentals. Het derde duel is Takamieke Bazi Jonne hier echt op 12 om 8 uur. Dan zou er al een beslissing vallen kennen. Dat een van beide ploegen dan de tweede overwinning pakt. Oors volgt er nog een vierde wedstrijd op vrijdag of zaterdag in België. En de laatste wedstrijd zal dan wezen eventueel op Takamieke Snijder Jonne. Hier weer op 12. People Limnel. Ja, ik denk er het zijn ervan. De leiding had er nog willen in. Debbie Hengst en Martin de Wilde. Ja, en de blik van trainercoach Mike Neesen is toch wat zwargelijk. Heel makkelijk gaat het al een net, Joert. Dat ben ik net een verwachting. Dit binnen elke dag denk ik de 2 sterkste teams van de Benelliga die dus echt terug in de finale staan. Deels Trevor Hunt, die nog even een onderontje had met een van de linesmen. Ja, en dan die 2500 man hier in de hal, die binnen toch echt wat stil, want ja, heel makkelijk gaat het al een keer net. Wat brengt de tweede periode? We binnen in afwachting van. De reden dat de spelers en de scheidsrechter nog even ontwacht zijn binnen is dat Boetenbeeld de dwarren werd de Samboni het eerst verletten moest. Nog even stenen. Die hier wat malheur. Er moest eerst even oplost worden en er komt nou echt een man het ijs op bij een amer omdat er blijkbaar ergens een gat in het ijs zit. Er komt nog even stoppen weer mat. Daar bij de boarding zit een koele. Ja, dat is natuurlijk lastig als de puck daarin hing bloed of bij de redens erin. Maat even een beetje uitvlakken worden. Nou, even zien dat het de goedkeuring laaien mij van de linesman. Lijkt het erop. De ijsmaster zelf. Meestal iets zit er hier aan de andere kant in actie. Maar nou dus even hier niet eigen band. Ronald Wurm, de man dus van de eerste goal van de Flyers. De enige goal op Noordijk in de eerste periode. Hij heeft maar Peertel nedig in de powerplay.
om de Flyers op voorsprong te zetten. Maar ja, ik herentals benutten een powerplay dan in de tweede periode. En ik binnen de minuut weer toen rekken terug Kyle Brothers. Dat levert een tussenstand op van 1-1. Beide competitieduels in de Benelux eindigen in een League's stand. En in beide duels weer Todd Redshworth, de aanvaller van de Flyers, die toen in overtime de oerenbenning binnensleepte. Nou, Safir we nog lang net. Wilst de Eastmaster de bal nog net vrij jong had. Dat is zo met lot nummer 60. Lot nummer 60. We zien graag over de 19e minuut van de wedstrijd hier bij de Siertafel. Het shirt van Trevor voor dus ook zo met lot nummer. Hebben we dus toch nog maximaal. De volgende mededeling, want de Tial Wijzercup komt er weer aan. Eind augustus, het laatste weekend van augustus. Hier in Tial. Ja. De IJshockeycup. Daar is de Eastmaster op een nee. Oh my stikstof. Weekend vol top ijshockey. Hou het in de gaten en markeer in je agenda. Het laatste weekend van augustus. De tweede editie van de Tial IJshockey. Merkwaardige situatie, want wanneer is dat dan gebeurd? Had dat dan in de tweede periode net zo best? Of komen ze er ook recht achter? Dan zou het nou haast Safir wezen, maar dat ze die tweede periode uiteindelijk zetten worden kent. Het is wel 10 uur west. De warm die dicht. Heb ik in los. Maar 20 minuten zuivere speeltijd. Tussenstand 1-1. Debbie Hengst bij de puck. En daar is de eerste redding al noodzakelijk van Stuart Itzinga. Een schot wat maar correct Jonker verdwijnt. Oeh, en die puck via stik het publiek in. De spanning zal alleen nog maar grutter worden in deze periode. Want beide ploegen weten dat misschien 1 doelpuntje wel genoeg is om deze beste 5-serie heel goed te beginnen. Jansen achter de goal. Kan hij de puck bij een ploeggenoot krijgen? Ligt het er net op? Nee. Maar Ek Herentals is de puck alweer kwijt. Oh. Is dat kwijt? En dan hier toch een mogelijkheid. Die het verzoekt. Dennis Sigma krijgt de puck net onspelen. Die heeft ook een goede plak. Mooi werkje van Nijland.
Kevin Nijland. En dan zit de keeper er toch heel netjes tussen. Kevin van Loveren. Want oors dan hier Sigma die puk voor het inteken hoorn. De gevaarlijkste actie ontnota in de tweede periode. Dus voor de Flyers. Ja, puk uit het aanvalsvak. Alle spelers maken er weer even uit. En dan is hier dan misschien een nee. Dan wordt de puk samen weer afsnoept. En is het gevaar van de andere kant hoor. De wedstrijd goal wordt op een del. En het nieuwdaantage. Spelers weten echt dat foutjes fataal wijzen kennen. Want ze worden samen afgestraft. Maar er moet een winnaar komen. Likspoel bestaat net bij ijshockey. Hut op de keeper. Rebound voor Herentals. En Sjoerd Itzinga vangt de puck uit de loft. Ze zijn in de minderheid, de supporters van Herentals, maar het ben de enige die ik op dit moment hier. Want de rest van het publiek, dat kan denken 12 man. Nou, die binnen toch aardig stil van hun waan. De wedstrijd had duidelijk actie nodig en het liefst een doelpuntje. Heel Scott en dan van dichtbij. Jasper Noordeman krijgt net de controle. Is wel zo'n man die een neusje voor de goal had. Maar het kan al een keer. Nou net meer. Noordeman. Wat de keeper op de proef te stellen. Hoekstra attent achterin. Mark Hoekstra. De overgeester. Met een aantal jaren. Simansje steert in de verdediging bij de Flyers. Er toch een gevaar aan de kant van Herentals. Maar keeper Sjoerd niet zijn aansjocht. Dit is een puk. Oer zijn goal verdwijnen. Dus bloedt het bij een face-off. Noordeman en Sjoepe.
weer een schot wat maar krek niet onder de goal verdwijnt. De Belgen zetten on. Paas oer te volle lin in één keer betekent dat de face-off helemaal weer in het onversvak komt van Herentals. En de Flyers kunnen opnieuw beginnen. En weer wordt die puck mist, maar ik weer oppikt, terug naar de man. Beide ploegen had dreig om de goede combinaties te vinden. Het krachtverschil is bijzonder liets. Wachtje is op de eerste ploeg die het watje vindt. Todd Ratchford. De Canadees die het zwak en matchwinner waard in de twee jerdere duels in Herentals. Zo een stund wezen had er dat nog een keer oprijden koer. Van der Vossen. En al met een schotje de selectie van de Flyers. Jong Oranje speler West. Talentvolle jongen achterin. Voor de Flyers te hopen dat hij nog een schotje te behouden is. Verste waarde. Daar gaat de puck vol richting goal, maar die kan dan toch weer onderschept worden. Postma ertussen. Nee, echt net. En dan Herentals gevaarlijk, maar dat schot moet krijgen. Tempo gaat wat omheen. Spanning groeit. Al werd dik zo'n heel minuut onderwijs in de tweede periode. En de uitbraak van de Flyers bij Nijland. Sigma onderuit. Nijalleger.
eigen helft. Maar nog wel in het bezit van de Vensters. Ja, de druk begint te groeien voor de ploeg van Mike Nijssen. Want zij hier had toch wat meer voorstelt van dit seizoen, uiteraard. En het missen van de bekerfinale en de finale om de landstitel kan toch wel eens een teken om. Dus deze Benelink finale had dat verlies hij een beetje goed meid. Dit Scott kan pareerd worden. En Herentals kan weer wonen. Behendige jongens daarvoor in. Check hier bij de boarding. Kijk, wat er gebeurde. Hoopscore bij het Belgische publiek. Even zien wat er krijgt badden. Todd Redford, die wordt bestraft. Onreglementair, die krijgt 2 minuten. En dit kan dus wel eens een pikant moment worden in deze periode. Want Herentals krijgt nog meer op deze. Eigenlijk nog steeds de Flyers had even een man minder op deze. Op tijd 9 minuten 36 krijgt nummer 95 van de Unis Flyers, Todd Redford, 2 minuten penalty, 3-1. Wat kan Herentals naar die man meer situatie? Ze wisten er al een keer te scoren, maar nu verspillen ze de puck. En de eerste 30 seconden weer om. Daar kan Postma de keeper hartstikke nog moeilijk meidje, maar een man minder. Dus dat tekent het hier mooi voort. Minder dan een minuut nog. Dus van de Flyers captain Tony Demelinde met de scheidsrechter. En daar de gevaarlijk spot krijgt de goal van Itzinga. Zien Itzinga op de druk, die wordt grutter en grutter. En de Flyers die oerlibbert dit moment maar krijgt. Wisselige fase in de wedstrijd.
Puckbezit Flyers. Lindell. Bij Flyers compleet. een rare smabber op een keeper. En de Flyers binnen weer voltallig. En dit schot is er nog op Itzinga. Deze powerplay overleven de Flyers keurig. Nog goed 8 minuten te gaan in de tweede periode van dit eerste finale duel. En de ploeg die nou scoort kan wel eens spekkeper worden. De doelpunt Ben Nieuwenjoerd. Voorlopig. Maar Herentals had in de hele finale zien dat ze soms in hele korte tijd, soms nog wel 2-3 goals meisje kennen. Puck in de wand van Itzinga. Dus de inzet van Morgan. En skeerstrichter Debbie Hengst die het hele veld scherp in de gaten houdt. Brent Jansen. Zie ik de hoek op. Check. Nog altijd. Nee. Geen puckbezit meer. Adam Bezak, kan die dan zelf eens wat forceren? Nou, aardige poging. Het schot komt er net ontdaan en dan geen goal, zei skiersrechter Martin de Wilde. Had het er al op lieken. We hebben hier dan toch even die gevaarlijke actie. Snelle uitbraak van de Flyers. Achter de goal. En dan wordt Hunt de arm omheen. Zo van deze puck hak voor de linie west. Nee, zei het scheidsrechter de Wilde. Ik sta er bovenop. Ik keur hem net goed. Dus bloedt het 1-1. Dan al dit puckbezit. Weer een Hutskot. En Siekje om dat gotje. Even achteruit. Dat keer even. Een inglieder van de speler van Herentals. Hoef je er net iemand aan te doen. Bradsford, open keeper. Het leek het meteen een schaakexplosie. Stik. Puck goed op een stik. In een ploeg houden. Het is natuurlijk een hele technische sport. Stickhandling is worden moeilijk.
Noorderman. Wat kan Noorderman? Zijn schot wordt echt weer toucheerd. Nee, het is vaak krijgt net Nota. Die geldt voor beide ploegen. Nou, hoef ik maar één keer goed te vallen. Kevin van Loveren, de keeper van Herentals. Even een korte drinkpauze. Hij had het de laatste minuten wat drukker gekregen. Maar voorlopig houdt hij zijn goalskin. Nou dan. Nee. Mark Nijland, die een eind onderwijs, maar het knap. Lemnel. Pipo Lemnel. Ronald Burm. Strijd is er genoeg. Daar lijkt het net om, maar hij wil nog even net vallen. En waar is er dan voor die pot om die puck erin te zitten? Uit te draaien? Nee. Dit is Slerre, Tony Demeline. Die zelf haast ik wel zitten kent. Salieke uit. En daar uit de draai, daar is er weer. En Marco Posma, daar had er een beetje patent op. Maar dat biedt Kevin van Loveren blijkbaar uit, want die staat te plak. Even wissel je. Knappe actie van de Flyers. Van achteruit opzet. En dit is Marco Posma, zouden we hem kennen. Op volle snelheid en dan heel snel om die goal heen te draaien. En zo makkelijker ze in het verleden al heel vaak. Maar hij weet deze keer de keeper net te pakken te nemen. Maar nog al die puck bezit. Het schot en de druk groeit en groeit. En dat mag ik, want er is nog maar 12 hele minuten ongeveer te gaan in deze derde en laatste periode. De Flyers willen per vast het toespaardeel horen en dat kan alleen maar terug toes te winnen. Lemnel, Bezak. Wat kent Noorderman? De wedstrijd groeit staren gewoon naar de climax daar. Laatste 2 minuten. De laatste 2 minuten van de derde periode zijn ingegaan. Nijland. Die bal, die puck wordt toch nog richting van Oren, maar net ten gunste van de Flyers. Ze hebben nog. En waar komt nog een keer dat schot? Komt er een rebound? Nee, net. Todd Bradford. Zullen we ons even waarom denken in die laatste beide duels. Zien Herentals die het van hem zo geweldig uitpakken. Hier is gewoon nog net.
Puk wordt bewust in het ongevalsvak gebracht. Druk wordt opvierd. Herentals kan er even onderuit komen. Posma kan hem direct net inhouden, maar het zelf eerst het vak uit. Weer eruit. Wiksel. Herentals. Geen flaters meer nou. Herentals. En daar een enorme mogelijkheid. En de redding van Itzinga. Het spot hier die mogelijkheid van Ben Verkammen. Daar weer het haast die in de laatste minuut. Van heel dichtbij zit Sjoerd Itzinga hier van de belangrijkste redding van deze wedstrijd op nota. En hier had de Flyers alle geloof van het brood. Dat het nog net dien is hier. 40 tellen ken het nog. Voordat we oergeem hadden naar de extra tijd. Spanning groeit naar de climax. 15 seconden. Waar wordt het te doen? Adam Bezak. Puckbezit. Waar komt voor de goal? Posma. Posma. Kan die nog een keer voorkrijgen? Puck rug op de keeper. Oh. En daar gaat het toe de zoemer. In ons eindsignaal van deze derde periode. En er moet een winnaar komen vanavond, dus we gaan het opmaken. En die Puck ligt erin te gaan, maar te let. Korte pauze. En daarna Het weer te let. Nevens de skiers terug te let. We dat nog eens even bronzen. Verdwijnt die Puck nou nog van Tony de... Ja, die gaat er wel degelijk in van Tony Demeline. Maar een seconde te let. zoals gezegd, er moet een winnaar komen. En dat is dus bijzonder zoer. Want dat betekent dat het weer in 1-1 eindigt. Dat we even een heel korte pauze hebben voor de time-out. En dat we dan met 2 veldspelers, zeg maar hoor, uit Vjochtje matten via een sudden death goal. De eerste die het scoort, die wint. Om te zien waar hier de Benelux-serie begint met de winst. En het wordt stil in het publiek. Tony Demeline treft dus wel het doel. Maar te let. De zoemer die correct komt, gaat dat de puck in het net vliegt. En dus leeft Herentals nog. En had ze de mogelijkheid om de wedstrijd alsnog naar haar tak te loeken op het Jereveen. En dan op die manier een grote stap te zetten in haar tweede Benelux-titel. Beide ploegen hadden dus een nota in de kwarte historie van die Benelux. Dit is het 4e seizoen. Beide hadden een keer 1 keer won. De andere keer weer Den Haag. Maar ik zie al van grote strakke kopjes op de tribune. Want de spanning is hier om te snijden op die half. Het verschil tussen winnen en verliezen is heel iets. En het is zo'n seizoen waarin het heel vaak al krijgt net goed gang. En dat zit echt in de supporters. Alleen nog al daarom is het zo belangrijk dat de Flyers hier thuis beginnen met winst in deze serie. Dat ken ik nog steeds. Maar Herentals roept dat je mogelijkheden lezen. 1 doelpunt is genoeg. Om hier de winst bij te kapen. Mike Nason. Succesvol trainer hier bij de Flyers. Pakt al een grote prijzen.
Hij voorspelde het al. Adrenaline. Emotie. Het zit er alle keer in. Maar met welk gevoel stapt zijn team hier straks van het ISO om Snijn naar Herentals te reizigen. Beide ploegen dus 3 veldspelers en een keeper. Maken het van de taschouwer wel wat doorzichtelijker. En het kan heel goed gaan. 1 treffer is genoeg voor de meeste. Adam Bezak, die de fly. Brent Jansen, Todd Redford, die draaien mij het in eerste instantie muziekje. Hele intensieve sport. Er wordt voortwisselen Ronald Wurm tussen de vervanger van Brent Jansen. En wat de Herentals, die verspillen de puck voorlopig. Wurm. Maar het schot. Gepareerd. Even erom op eigen keeper. Even de rust in de ploeg. Ververhand. Marco Posma. Matthias dan wel. En zijn schot treft geen goal. Marco Posma, hij wil zo graag nog weer een grote prijs winnen. Had al een prachtig mooi palmares. Maar dit seizoen rent het net zoals hij wil. Tony Demeline. Pakt meters. En de puck bloemt in het oversvak. Ken nog altijd. Van dichtbij. Het pareert. Druk groeit. Postma. Speelde hem ook. Stapje erbij. En de controle. Dan bij Zak weer om op het ijs. Maar Herentals. Meer dan 12 minuten onderwijs. En Herentals op jacht naar die treffer, die winnende treffer, die samenvallen kan. En dat zou dat een bonus treffer werden voor Harren. Puck bezit Flyers. Bezak. Limnel. Tipo Limnel. Daar is Wurm. Wat kan Wurm? Kan Wurm nog een keer? Oeh. Aardig schot. Verdient krijgt niet ook in de goal. En 3 minuten aan. Time-out Herentals. En Herentals vreegt een time-out om. Het hele seizoen flitst door de holm van deze spelers. Het hele seizoen meiboppen in de waan. Eigenlijk geen prijzen pakken. Ja, de Ron Bertelingsschaal. Leuk, is er nog nooit eerder won. We toch zo'n als een treestprijsje. Beker hele finale eruit. Kampioenschap hele finale eruit.
laatste kans om wat van het seizoen te meiden. En dat kan nou in deze seconden een knauw krijgen. Want verliezen ze, maakt het echt die prijs heel dreig. Daar, een enorme mogelijkheid die het maar krijgt niet op een goal verdwijnt. En daar wie het verhast. Todd Bradford, die had wat mij overtuigd. 2 keer matchwinner en no hast, maar no puckverlies. En daar komt Herentals. Oeh. Ik zie ook geen handen omheen van de scheidsrechter en dus geen penalty. En dan is daar Marco Posma. Marco Posma, die verspeelt de puck. Of had er hem toch nog? Voor de, ja, Bezak. Laatste minuut van de overtime. Alles of niks. En de puck is voor Herentals. Nou, dan moet het nou haast gebeuren. Uit het vak. Mazzeltje voor Tony Demeline. Zij krijgt niet een seconde te let. Doe het nou eens wat jeder. Nee, zijn paas komt net om. Minder dan een hele minuut. Wurm. Speelt de puck 4 voet. Seconde tikje voet. Puck bezit Herentals. Waar blijft die puck? Kan die nog pareerd worden? Ja, kan uit het vak bij 5 tellen nog in de overtime. En dan beginnen we on op penalty shots. En dat betekent dat het een lotterij wordt. Een dreig verhaal. Flyers slagen het er net in om in de reguliere speeltijd Herentals te verslaan. Ek net in de overtime. Netjes staan er toch een paar mooie kansen. En nu moet het dus barren met de penalty shots. All the way. Tussen 2 ploegen die tot nummer 1 en 2 eindigen in de competitie. De druk leidt nou van een pad op de schouders van deze man. Sjoerd Itzenga. Zamboni wordt het eens even opstuurd. Dat gaat vooral even om het stuk ijs wat broekt wordt voor de goal. Een behandeling die aan. Wat een pauze. Ja, als je ook niet meer strakke gezichtjes om je heen hier op de tribune. Want spannender als dit wordt het net. Jo, mijn zegen zei de scheidsrechter. Mitch Morgan, captain van Herentals. Tony Demeline, de captain van de Flyers. Ja, dit is voor Herentals een behoorlijke kans om je toch van een liedsteuntje te zwargen. Want dit seizoen 2 keer spelen in de Flyers, 2 keer verlen. Weliswaar nipt, maar toch 2 keer verlen. En dat je dan de beslissende serie met een duel beginnen moet en dat derde voor de meest wij kennen. Dan kan het hurt gaan, want snij komt de Flyers al in België. En dan komt Herentals hier weer.
Dat ken ik in traaien duels clear werden. Liek het me sterk, maar het kan. En dus is het extra belangrijk dat de Flyers hier toch alles uit de kast helpt. Dan maar via penalty shots hier de punten in eigen hoes te houden. En die 1-0 voorsprong te pakken in die beste 5-serie. De beide goals worden weer te blakschoot. De Zamboni vertrekt van het ijs. Ja, ze willen ze er wel in slaan. Topspanning bij beide teams. Sjoerd Itzinga kan de man van de wedstrijd worden namens de Flyers. Als de Bucks stapje ken. Maar is daarbij ook afhankelijk van zijn eigen teamspelers die dan vol scoren, maar dat er zelfs aan horen kan. Op een goal staat Kevin van Loveren namens Herentals. En de eerste man die ik op het ijs joch is Marco Postma. De meest ervaren onvaller van de Unis Flyers. Pikt de puck op en maakt in één keer op Van Loveren na. En hij mist. De puck verkeerd. Hij komt verkeerd uit. En dan betekent dat de eerste 0 te noteren is. En dus weet Sjoerd Itzinga, ik ben er aan thuis. De topscorer van de Belgen. Ja, die mist net. Kyle Brothers. Dan krijgen we voor de Flyers Adam Bezak. Dit is Matter in. En die gaat erin. Bezak brengt de stand erom op 1-1, maar de Flyers had een extra beurt. Prachtige schijnbeweging. Keeper Slijn kan het leers litten. Mitch Morgan, de captain van Herentals. En die verstuurt de puck weg. En dan is alles weer in liekwicht. Ja, dan kun je nog zo geroutineerd wezen en nog zo goed wezen, maar zelfs deze spelers kunnen het dus missen. Tony Demeline, zijn routinier aan de kant van de Flyers. Kan de Flyers voor het eerst op voorsprong zetten. En doet dat dus net. Super. En echt die mist.
Beide ploegen, 3 spelers op het ijs van tussenstand 1-1 in de penalty shot serie. Nou, Todd Radford. De vorige 2 duels wie is matchwinner. Dat Soest misschien wel verder kennen. De Canadees, Todd Radford. Ja, die zit er keurig in. Prima doelpunt. Geen twijfel hoor. En voor het eerst nou de voorsprong voor de Flyers. Die lid van Lover een volslijn kans lees. Vincent Morgan en die maakt het echt in fout en dan is het toch weer gelukt. Op deze manier kan het een lange jongen worden. De spanning groeit bij de climax. Ronald Wurm. En die passeert weer de keeper. Heel cool aanmaken tussen de voeten. En derde voorsprong van de Flyers. Cool aanmaken. De man van de enige goal in de wedstrijd al van de Flyers lid Egg Jesjen. Hoe waardevol hij hier voor ons is. Oh, en die gliert er hem direct keurig in. Is het al verkeerde voet. Emiel Goris zorgt voor 4 gelijk in de totaalstand. Dan hebben we Kyle Brothers again. Die mist net. Maak het zien te worden. Dat betekent dat ik Bezak nou scoren mat. Adam Bezak. Ken die hem nog een keer meidje? Zeker ken die hem nog een keer meidje. Heel beheerst, heel cool bleun, heel lang wachten. Fief. Dat gaat werkelijk all the way. Voortreffelijk doelpunt. Nou, Brothers again, ziet redden. Oh, en nou mist hij. Nou mist hij. Via Itzinga. En is Itzinga dan toch de man van de Jong? Dat hing het ervan af wat Adam Bezak docht. Dat hing het ervan af. Adam Bezak, hij kent het nou al, meidje. Kan hij nog een keer scoren? Nee! Hij mist. Oh. Van Loveren. Jongen. Hoe lang kent de jongen Doris? Kyle Brothers. Kan er nog een keer missen? Nee, hij zet hem dan ook voortreffelijk in. Itzinga mat wat kiezen, maar deze man die had dit seizoen al zo vaak gescoord. Dan krijgen we nou Ronald Wurm. Die te doen aan mij.
En die doet gedekt weer. En weer tussen de voeten terug. Die doet wel. Het is nog steeds net in. Goh. Een heel lief gotje. Hij doet het gewoon. Kyle Brothers. Hoeveel maakt er nou meisje? Oeh, Itzinga. Nou dan. Hoeveel reddingen maakt je meisje voordat je eens een keer winnen mag je? Ho. Nog een keer Wurm. Ja, twak in tussen de voeten terug. Dat slag het vers net een tweede keer. Of zoeder het toch bij je. Wurm, wordt hij de man? Hij wordt de man! Ronald Wurm wordt de man! Hij maakt de goal al in de wedstrijd. Hij beslist mijn penalty shots in de series. En mijn bloed, zwit en trin wordt die eerste overwinning binnensleept hier op die half. Hoe maakt het niks uit? Het thuisvoordeel is behouden. De grote man hier weer, Ronald Wurm. Maar zien beslissende serie hier. En de Flyers reizen snijn naar Herentals. In de wetenschap dat ze mij 1-0 voorstellen in de best of 5 serie zien Herentals. Zij delen het toch een tik uit. Maar wat moest het via wij komen en wat zal deze man een heerlijke jongen hebben. Sjoerd Itzinga. De beste schutter uit de Benelux passeerde hem meerdere keren, maar hij hoorde de beslissende en zorgde er mij voor dat de Flyers de handen hier op elkaar krijgt. Meer dan 2.500 man had er heel lang op wachten moeten. Maar de serie is begonnen met 1-0 overwinning van de Flyers. Duel 2, 19 in Herentals. Vanuit die half zeg ik dank voor het zien en graag ons de volgende keer. En we zijn met veel